bij een nieuwe video van Movie Park World. Zoals sommigen misschien bij ons op de socials al hebben kunnen zien, gaan wij het nu wat anders invullen op ons kanaal. En gaan wij vooral eten, drinken reviewen en ook nog natuurlijk mooie beelden laten zien vanuit de parken waaruit wij dit gaan doen. We zijn vandaag bij Movie Park Germany om de eerste reviews te gaan doen. We hebben net de Coca-Cola Freestyle beker gehaald. En die kun je eigenlijk bij alle eettentjes halen. Dus er zijn genoeg momenten om dat te doen. We hebben hem hier ook voor ons staan. We hebben nu gekozen voor de Marilyn Monroe Special. Nou, dat is eigenlijk een vrij zoete, want dat hadden we al geroken voordat we hem überhaupt gaan uittesten nu. En omdat niet iedereen koolzuur lust, heb ik in ieder geval wel iemand bij me die dat wel gaat proberen. Dus als jij het wilt proberen, heel graag. Ga ik een stukje halen. Het is heel lekker, maar heel zoet. En de smaak, ik kan het ook niet helemaal thuis brengen wat voor smaak het eigenlijk is. Maar waar komt hij dan een beetje naartoe? Wat zou je denken wat voor smaak het dan is? Is het raspberry of iets? Of, een beetje naar de, inderdaad, naar de frambozen. Naar de frambozen kant. Granaatappel, zo die kant eigenlijk een beetje op. Ja, maar je hebt deze nou geproefd. En wat denk je voor een aantal sterren? Als je van 1 tot 5 zou moeten ranken, wat zou je dit geven? Ik zou 3 sterren geven. 3 sterren, dus gewoon een iets wat solide is, zeg maar. Zeker. En ja. Het is niet slecht, het is ook geen top, nee. Maar het is gewoon normale drank eigenlijk. En ik denk ook als je meer drinkt, dat het misschien ook lekkerder is. En dus natuurlijk, je weet niet welke smaak het is, waardoor je dus je hele brein moet wennen aan de smaak. Ja, oké. Okay, nou, maar je zei 3, dus we zijn nog wel vergeten. Daar komt hij. Ja, mooi hè? Zeker. Had je hem gehoord? Ja. Ga nog 1 keer doen, 3 sterren. Ja, top hè? Zeker, ja, super mooi. Wij gaan zometeen nog wel meer reviewen. We gaan nog ook wat lekkere snacks halen. Maar hier is in ieder geval het begin. En mocht je dit nog steeds een leuke video vinden en je kijkt nog, nou dan is het alleen maar positief. Dan is het like, subscribe en druk op de bel om niks meer te missen van onze video's. Even wat te eten gehaald bij de Fruits & Candy Shop. Daar heb je vooral lekkere, verse, nou, we gaan er even vanuit, verse fruit met chocolade eromheen. En trap maar af zou ik zeggen. Ja, we hebben een banaan in chocola en een aardbei in chocola. De aardbei kost €5,50 en de banaan kost €4,50. Nou, is lekker knapperig hoor ik al. Het is wel echt lekker, de banaan. Ja, oké, okay, nou helemaal goed. Ik ben wel even benieuwd naar de
aardbei. Dat is wel zwaar. Dan gaan we even kijken wat dat oplevert. Nu gelijk de hele aardbei erin. Of ze vers zijn, dat weet ik niet, maar ze zijn wel lekker. Nou, ze zullen wel vers zijn, daar ga ik wel vanuit. Chocola, altijd goed, witte chocola, favorietje. Ja, chocola is altijd lekker. Nou, ik heb hem geproefd. Jij hebt even ruilen. Het is een beetje lastig overgeven. Valt lekker uit elkaar, nou, zie ik in ieder geval. Nu mag ik het eten. Lekker, met de chocola. Ja, lekker hè? Ja. Nou, ik ga nu even een hapje van de bananen met chocola proeven. De banaan is lekker zacht. Ja. En de aardbei lekker knapperig. Ik moet zeggen, de aardbei vind ik toch iets lekkerder. Dus het vergelijk met elkaar is, dus de banaan is heel zacht en de aardbei heeft lekker die crunch. Dus dat maakt het net wat lekkerder met de chocola. Ja, ik denk dat ik voor deze 2 uit de 5 sterren ga geven. Ik denk dat dat op zich een mooie is. Hij is zeker niet heel smerig, maar ja, valt net even een beetje eronder. En voor diegene met de aardbei, dan geef ik daar toch sowieso een 3 voor. Want hij is gewoon goed, hij is niet slecht en hij is gewoon, de smaken zijn perfect eigenlijk daarvoor. Maar niet top, hoe je hem beter kan maken weet ik ook niet. Maar hij is gewoon een 3. Ja, ik ben het eigenlijk met je eens. Ja, dus jij ook een 3 en een... 3 sterren, even wachten, het geluidje. En 2 voor deze? Ja. Nou, kijk, nou helemaal goed, dan gaan we ze wel lekker opeten en dan zien we jullie misschien straks wel weer terug. De snackbar, ja, zo noemen we dat hier gewoon, de Hollandse snack, terwijl het uit Duitsland komt. Het was €3,90 voor de curryworst en €3,60 voor de pommes. Maar omdat wij seizoenspas hebben, gaat er 25% vanaf en dat bespaart toch gauw al €2. Dus nou, we gaan even kijken hoe het smaakt. En je hebt hem ook in de menu variant, maar we hebben natuurlijk zelf drinken bij ons, dus het menu was niet nodig. Ja, en dan gaan we even de curryworst proeven. Even kijken hoor. Kijk, een groot stukje. Hoe smaakt die? Goed gekeurd. Curryworst doet altijd goed. Ja, ik moet nog eentje proeven, want op één been kun je niet leven. Gewoon een goede curryworst die ze altijd hier lekker maken. Lekker knapperig.
En pak even een frietje erbij. Maar ze zijn niet heel warm meer, maar dat is hier een beetje standaard helaas. Maar over het algemeen, de curryworst die krijgt 4 uit de 5 sterren voor mij. En de friet is gewoon een 3, omdat het friet is. Alweer? Ja, alweer, ja. Eens gezind, gewoon echt een goede curryworst, lekker knapperig. En de frietjes, omdat die wat kouder zijn, ja, is gewoon drie. Ja, het is gewoon een normale snack en een curryworst. Als je daarvan houdt, dan is het super lekker. Dus, wij gaan het even aanvullen, want je krijgt niet altijd een broodje erbij. Dat is heel wisselend welk personeelslid er staat. Ja. Dat wilde ik eigenlijk als aanvulling nog even. Ja, dat is inderdaad heel goed, want dat was ik alweer vergeten. Dat je dat zeker niet altijd erbij krijgt, maar in dit geval hebben we het wel bijgekregen, dus dat is een extraatje. We hebben het al eerder gezegd, mocht je het nou een leuke video vinden, like, subscribe, klik op die bel om geen enkele video meer te missen. En wij zeggen tot de volgende keer.